Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. Gasterij Magnifiek uit Kolm. We zijn Adel en Andrea Basta. We zijn een echtpaar en samen ben we uitbater dus van Gasterij Magnifiek hier in Kolm. We zijn Oerdij een brasserie, Jonnes ben we een restaurant met een uitgebreide dinerkaart met supervolle keuze. We houden van gastvrijheid, een gezellige sfeer en we verwennen onze klanten met verse en ambachtelijke producten. We zijn uniek omdat we eigenlijk alles hoofdzakelijk vers bereiden. We hebben ambachtelijke producten. We houden van om de klanten te verwennen met een grote hoge service, vriendelijkheid en praatje bij binnenkomst. Ja, dat maakt het alles denk ik magnifiek uniek. We ondernemen in regio Noordoost-Friesland omdat we van de Friese mentaliteit houden. De meesten zijn nuchter, jochtrosé en als ze die één keer kennen en dan laten ze die eigenlijk niet meer los. En zo gaat het ook met onze onderneming. De meesten leren ons kennen, ons bedrijf en waarderen onze inzet. Het gaat van mond tot mond en daardoor hebben ze magnifiek ook mij opbouwd, zeg maar. De ondernemerschap wordt hier echt nog rund, zeg maar. En de toerisme trekt je steeds meer om in Friesland en mensen weten je te vinden. Ja, dat is wel goed voor u als ondernemer. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. In Stijl Makelaardij uit Buitenpost. Ik ben Nienke Kloosterman. Ik woon hier in Buitenpost en sinds maart 2016 heb ik hier mijn eigen makelaardij gestart. In Stijl Makelaardij. En ik hou me voornamelijk bezig met het aankopen en verkopen van de woning. Wat de onderneming uniek maakt is het feit dat we een opnamedij plannen. En de opnamedij houdt in dat we samen met de verkopers de woning opruimen en inrichten. Dus wij willen zo volle mogelijk kijkers triggeren om te komen. Dat doen we al jaar op één dag. Daarna worden de foto's maken en de video's en de 360 graden foto's. Daarvoor hebben we dus ook nog de beschikking over een klusjesman en een tuinman. Dus echt die puntjes even op de i te zetten. Wat ook uniek is dat de verkopers beslissen kunnen na een jaar om boetevrij een orenmakelaar uit te zoeken. Dus als de woning net verkocht is en ze zijn net tevreden of ze willen graag een orenmakelaar hebben, dan zijn ze vrij om een makelaar in te schakelen. Nou, allereerst, ik ben hier opgegroeid. Ik ben opgegroeid in Kolm en vervolgens ben ik verhuisd naar Buitenpost. Dus ik ken de regio heel goed. Ik weet de sterke punten lezen, ik weet de minder sterke punten lezen. En met de komst van de Centrale Azië is natuurlijk alle jaren wel wat makkelijker geworden. Ja, ik vind het gewoon een hele fijne regio. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Starter. Stadshap uit Dokkum. Mijn naam is Leo van der Zee. Ik ben eigenaar van Stadshap. Ik ben Steven de Groot. Ik ben eigenaar van Stadshap in Dokkum. En Stadshap bereidt elke dag verse en gezonde maaltijden die wij vervolgens bezorgen bij onze klanten. En we zijn in februari dit jaar bij wij begonnen met deze onderneming. Nou, het is een compleet nieuw concept. Sowieso hier in Noord-Nederland bestaat eigenlijk nog net. Momenteel is de markt beperkt tot shawarma's, pizza's, patat. En wat wij doen, wij bereiden gezonde maaltijden met streekproducten. We werken samen met de slagerij Menno Hoekstra en Veldman Vis uit Harlingen. En groenten halen we hier uit de regio. En daarnaast vinden wij duurzaamheid erg belangrijk. Wij leveren met een bakfiets. Daarnaast zijn onze maaltijdbakken van suikerriet, dus die zijn biologisch afbreekbaar.
Wij richten ons ook op een andere doelgroep. Wat meer op de jong werkenden, de twaalfverdieners. Mensen die druk aan mij hun werk, waarbij het koken er eigenlijk een beetje bij in zit. Die zorg die ontnemen wij door hun een verse maaltijd aan te bieden voor een eerlijke prijs. Nou, wij zijn hier opgegroeid. Hè. We wonen al nu 27, 28 jaar hier in Dokkum en deze omgeving. Dus we kennen de regio goed. We weten wat voor mensen er wonen. We werken jaren met andere ondernemers hier uit de buurt. En het is een prima plek om ons bedrijf verder te laten groeien. Verrassend dichtbij. RTV